En wij gaan naar een volgende vertelling uit de geschiedenis van de popmuziek. Een Nederlandse vertelling. Een Nederlandse groep had een ontzettend grote hit in Amerika. En gek genoeg met precies datzelfde nummer helemaal geen hit in Nederland. Dat kan gebeuren. Dat gebeurde Shocking Blue tenslotte ook. Venus was nummer 1 in Amerika en niet in Nederland. Wij hebben het over de groep Diesel. Met het fantastische nummer. Vooral het lekkere gitaarriffje Sausalito Summer Night. Kijk, wat er in feite gebeurde toen, volgens mij was dat ik al met die gitaar zat. Ja. En dat ik gewoon maar zat te pielen. Ik had dat loopje voor mezelf. En dat jij volgens mij nog aan het aansluiten was. En terwijl die bezig was, zei hij, hé, wat een leuk loopje. Ja. Nou, dat speelde ik dus. Dit loopje. En hij daar zei... Dat is een leuk loopje, dus zei ik, zullen we daar een nummer van maken? En daar hebben we een nummer van gemaakt. Maar toen hadden we dus een akkoordenschema. Nou, toen ik dat akkoordenschema hoorde, had ik meteen een idee voor een melodie. Want ik kreeg daar een Steve Miller gevoel van. En Steve Miller heeft altijd van die fantastische, leuke, zeg maar, doorzeikmelodieën. Nou, wij deden altijd alles met z'n tweeën, dus zou hij dat zingen en dan moest ik een stem boven doen en dan krijg je het volgende. 3, 4. Ik weet niet of die hier zit op dit stukje. Even kijken hoor. Ze kwamen op een dag op een repetitie binnen. Van, dit is het nummer. En ik voelde op een of andere manier meteen wel dat het eerder in Amerika kans zou maken dan in Nederland. Ik weet niet waarom. Het is ook een echte roadsong. En daarom is het in Amerika ook zo'n grote hit geworden. En ik denk daarom wordt het nog steeds gedraaid op de radio. Het is gewoon een samenloop van omstandigheden waarbij gewoon een liedje gewoon het heeft. Vandaar dat er ook geen covers van zijn gemaakt. Want het kan eigenlijk alleen maar op deze manier gespeeld en opgenomen worden. Het is gewoon, ja. Maar ik moet er wel bij zeggen, Nederland is wel consequent. Want nadat het in Amerika een hit werd en in Canada ook, is het opnieuw uitgebracht in Nederland. Ja. En bereikt het weer maar de 33e plaats. Dus, ja, exact dezelfde plaats. Ja. Hij heeft, meen ik, 25 in de Billboard gestaan. En dat was dus nationwide, dus over het hele land gezien. Er waren staten in Amerika waar hij 1 stond. Merkwaardig genoeg was de enige staat waar hij het niet zo goed deed, was Californië. Het grappige was dat het gejengel wat hij daar doet, dat was een poging van hem om mij de band te laten stoppen. Hij speelt daarvoor namelijk iets, dat vond hij zelf niet mooi. En ik liet de band doorlopen. En toen begon hij weer van stop nou. En ik deed dat niet. Ik liet die band doorlopen. Ik vond het prachtig wat er gebeurde. En de technicus ook, die was wild enthousiast. Dit was het tourshirt wat wij aantroffen toen we er aankwamen. En wat schetste onze verbazing? De drummer was weggehaald. Dit is de oorspronkelijke foto. Heel arty Hollandse foto, waarbij de drummer als een soort passant opstaat. En die Amerikanen dachten van, dat is gewoon een vervelende omstander. Die retoucheren we weg. Toen hebben we in Canada vlug een andere foto laten maken waar we met z'n 5 op staan. En het werd dus het nieuwe tourshirt. En hoe bekend waren jullie in Amerika? Nou, op dat moment erg bekend natuurlijk. Want was heel bekend. Ja,
Je kon niet rijden de radio aanzetten in die AM-stations. Elke 20, 30, 40 kilometer aan een station. We hoorden onszelf de hele tijd. We werden gespeeld. Wij stonden toen in de hitparade. Dus ja. Elke keer steeg die plaat weer. En het is natuurlijk een enorme kick om daar rond te rijden. En dan in een of andere diner in de Midwest binnen te komen. En dat je plaat uit de jukebox komt. Ja, Diesel. En Diesel was al zo'n 23 jaar niet meer bij elkaar geweest. En werden door dit filmpje weer een beetje herenigd. Althans in geest. En ze dachten, weet je wat, laten we elkaar weer eens opzoeken. En laten we eens gewoon eens naar de uitzending gaan van de top 2000 AgoGo. En hier zit voor het eerst herenigd na 23 jaar de volledige band Diesel, dames en heren. En daar hadden we echt niet op gerekend, dus we hebben er ook niet al te veel tijd voor. Maar we laten de kans ook niet helemaal voorbij gaan. De vraag is heel simpel. Jongens, wat doen jullie nu? Frank? Ik speel nog steeds. Ik ben nog steeds bassist. En, in een band? Of? In een band. Ik speel met Paul Eduard. Ik doe allerlei projecten. Een project in Delft, Let's Stick Together. Dat is met Ferdinand Bakker en Job Tarenskeen. Okay. En dat is een paar keer per jaar terugkerend gebeuren. En dat, kortom, het draait als een speer. Oké. Okay. Mark? Nou, ik heb 2 jaar bij Freek de Jonge gespeeld. En nu maak ik Henk Westbroek het leven zuur. Dus ik krijg alle praatjesmakers van Nederland ga ik af. Oké, okay, Rob? Ik speel met Pim en Kajak en ik doe ook dingen waar je kindermagen mee kunt vullen. Wat is dat? Bij een krant werk ik als redacteur. En dan kan je kindermagen mee... Oh, dan kan je geld mee verdienen. Ja. Ja, we komen er wel. Sorry, neem die kaart. Ja, dat hoef je in de muziek niet te proberen. Wat doe jij? Ik speel met Rob in Kajak en verder ben ik producer, arrangeur, componist. En ik spreek wel eens wat teksten in. Wat voor teksten? Reclameboodschappen, tekenfilms, af en toe zo'n videopresentatie en dat soort dingen. En jij doet ook, jij hebt zo'n donkere stem dat ze vragen jou wel eens om films, die trailers van films een beetje bij te praten. Ja, ja, geef eens een klein voorbeeldje. Wat momenteel behoorlijk draait, het is Lord of the Rings. Iets meer graag, ietsjes meer. Nee, veel harder gaat het niet, want dan raak je dat laag kwijt. Lord of the Rings, The Two Towers. Dat werkt. Jongens, leuk.